Bij voetbalclub FC Burgum binnen trainingen weer begonnen, maar de kantine en de klaarkamers bleven voor eerst dicht vanwege de orometermaatregel. Dat werd aanstes oors wat de wedstrijden nu aanzetten. Wij zijn op dit moment druk bezig om onze klaarkamers te markeren. En dan komen we waarschijnlijk op net meer dan 6 spelers of speelsters per klaarkamer. Dat betekent per team waarschijnlijk 2 klaarkamers. Dus de coach moet wat heen weg om de spelers en de speelsters te introduceren. Of in ieder geval te instrueren, moet ik het zo zeggen. Voor de meeste binnensporten wordt het nog wel een paar weken voordat de activiteiten weer losbeginnen. Basketbal, handbal en volleybal zitten nog in de simmerstop. Maar helder, hier zullen de klaarkamers en de kantine voor het Gusterpad op slot blijven. Besluiten hierover de komende weken naam. Bij individuele sporten als golf en tennis lijkt het wat makkelijker. De tenniswereld die kan er wel mee vooruit. En dat is een van de weinige sporten die dus ook al vrij snel weer opgestart konden worden. Omdat je daar de regels wel intact kunt houden. Ja. Er is nog even sprake geweest over het dubbelspel. Dat heeft hier ook nog wel even geduurd. Want op het dubbelspel kom je natuurlijk vaak wel wat dichter bij elkaar. Als volwassenen zijn. Voor de jeugd gold dat op een gegeven moment al niet meer. Ja. Alleen, iedereen kan daar wel mee dealen. De orometerbehandeling geldt voor het publiek, ik hoor al. Wij hanteren in principe de regel van 250 mensen op het park. Dat betekent dat wij daar zicht op houden willen van hoeveel mensen komen hier op dit sportpark. En probeer je mensen daarop om te spreken. De afgelopen week hadden we de Nederlandse kampioenschappen in Hilversum. En daar was het zo dat als je daar naartoe ging, en je hebt ik had toevallig ook een jongetje wat daar speelde, mocht ik eigenlijk niet mee. Ja, dus de papa en de mama mochten mee en een derde persoon niet. Dus als hij daar singelde, enkelspel speelde, mocht hij 2 personen meenemen. En bij dubbelspel mocht je zelfs maar 1 persoon meenemen. Alhoewel er van maaien en juni spraken we hier van een flinke versoepeling van de maatregels, de clubs hadden net riek rekenen. Zeker nood landelijk de coronacijfers weer oprinnen, is het realiteitsbesef grut. Als bestuur houden we gewoon rekening met het feit dat we dit hele seizoen rekening houden met die orometer aanstaan. Dat we daarmee omgaan moeten. Het zou nog best kunnen dat op een gegeven moment ook een competitie misschien nog weer onder druk komt te staan. Ja, want her en daar zie je gewoon toch dat het weer de kop opsteekt. En we weten natuurlijk niet precies hoe dat in zijn werk gaat. En dat is natuurlijk ook een landelijk verhaal. Want het is natuurlijk niet alleen hier, maar het is in het hele land zijn die landelijke competities straks aan de gang. En het is op sommige plekken wat erger weer dan het hier is. We zijn natuurlijk in Friesland, wat dat betreft, hebben we het redelijk kunnen redden.